De honden lijken gewoon veel vriendelijker. Mensen hebben toch een vooroordeel en dat is hartstikke fout. Want een Bull Mastiff of een Boer-Boel, daar denken ze gewoon van nou, dit zijn honden die agressief zijn. Maar het zijn de grootste knuffels die je maar kunt bedenken. En ik vind dan zelf, als je dan zo'n truitje aandoet, dan wordt het knuffelgehalte voor die honden gewoon veel groter. En de mensen hebben echt zoiets van... Poeh. Shirt, too sexy for my shirt, so sexy it hurts. Nou, en dit is dus mijn hondenwinkel met de nieuwste kleding waar wij altijd druk naar op zoek gaan. Dit zijn bijvoorbeeld de jassen voor de wat grotere hondjes. Deze hebben wij in alle maten. Nou, dit is onze Pepita. En Reno, die gebruiken we nou gewoon even als model. En dat staat ontzettend leuk. Maar je hebt ook oudere hondjes en die kunnen gewoon pertinente warmte niet meer vasthouden. En die hebben het gewoon nodig. I'm too sexy for my shirt, too sexy for my shirt, so sexy it hurts. Dat ik dit ben gaan doen, dat is eigenlijk gekomen door steeds meer vraag van mensen van waarom doe je dat er niet bij? Dat is toch veel makkelijker, vooral omdat ik dus ook fok en ook dat ik mijn puppies heb. En zodoende is eigenlijk van een hobby is het helemaal uitgegroeid tot een winkel. I'm too sexy for my car, too sexy for my car, too sexy by far. Dit is gewoon een jasje van Teddy Bond. En het is, als je ermee naar buiten gaat, dan is het gewoon heel lekker warm. De mensen die hoor je heel vaak zeggen van oh, die past mooi bij mijn jas. Of oh, zo'n sjaal heb ik. Nou, die wil ik wel. Maar dat is hier een heel gepast altijd hoor. En dan gedoe. En dan moeten ze even lopen en dan krijgen ze weer een bodywarmer aan. Of ze krijgen een trui aan of een jas. Nou, laat Reno eens even lopen, zou ik zeggen. Nou, Reno, ga eens even lopen. Nou ja, daar heeft hij dus op dit moment niet echt veel zin aan. Nee. Maar ik denk ook dat dit dan net even iets te klein is voor Reno. Ben de hond nog blij met deze kleur? Nou, de hond heeft geen kleuren. Hij ziet geen kleuren, hè. Kijk, je kunt wel zien hoe hij zich dit voelt. Als hij zich niet fijn voelde, ging hij echt voor mij niet op de rug liggen. Het zijn gewoon die heerlijke honden. Het is wel elke dag wassen, hè, zo? Ja, als je ze elke dag aandoet, wel ja. Maar goed, dat hoeft natuurlijk niet hè, met hun. Het is gewoon even om een voorbeeld te laten zien dat het ook voor de grote honden er is. Het is gewoon een schat van een hond. En hij lijkt, natuurlijk, hij kijkt ook heel donker. Maar er zit niks, er zit helemaal geen kwaad in.